Moelen met Pelt, welkom. Altijd immer op zoek naar lu met een interessant verhaal, parkstatters vooral. En nu had ik met een mevrouw afgekald die weet zoveel te vertellen, dat is gewoon ongelooflijk. Mevrouw Millie Zalm. Millie, wat fijn dat je met me wilt praten. Van harte welkom. Dankjewel. Zullen we er even bij gaan zitten? Dan kunnen we op ons gemak wat babbelen. Dat zou ik wel fijn vinden. Wat wil je drinken? Een bitter lemon. Bitter lemon? Ja, mag dat? Hebben we een bitter lemon dus? Zeker. Ja. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Millie Zalm, fijn dat je met me wilt praten. Even bij wijze van inleiding. Millie Zalm is al eens uitgebreid in beeld geweest bij RTV Parkstad. En dat was een jaar of wat geleden in het programma van wijle Lex Nelissen, Lex Ontmoet. En daarin heeft Millie verteld dat ze eigenlijk vanuit Indonesië, daar is ze geboren, de verschrikkingen van de Jappenkampen heeft meegemaakt. Daarna de onafhankelijkheidsstrijd van Indonesië, waar haar vader, een militair, eigenlijk een enorm dilemma had als Surinamer. En toen heeft ze dat verhaal uitgebreid verteld. Ook dat ze naderhand nog 10 jaar in Suriname is geweest. En nou wij voor dit programma met elkaar praten, hebben we afgesproken dat we de draad oppakken eigenlijk vanaf dat moment. En gewoon verder gaan op het moment dat ze in Limburg is komen wonen en leven. En als u het wilt terugkijken, dat kan. Het staat nog altijd op YouTube. RTV Parkstad, Lex Ontmoet. Millie. Ja, dat moest even eruit. Hè? Want dat was wel iets wat mij enorm opviel. Van, ja, als je jou ziet, dan denk je, die mevrouw die komt uit de West, Suriname. Ja. Maar die mevrouw komt uit de Oost. Dus je hebt eigenlijk je hele leven lang, is dat ook een beetje zo doorgegaan, dat je eigenlijk altijd net even wat anders dan anders was. Ja, dat is natuurlijk niet altijd leuk. Maar op een gegeven moment wen je daaraan. Dus ze vinden me vaak eigenwijs. Ja, dat heeft er ook iets mee te maken, denk ik. Hè? Dus ja, wat moet ik daar eigenlijk op zeggen? Door alles wat je meemaakt, en ik realiseer me eigenlijk nu pas op deze leeftijd, dat ik eigenlijk heb moeten dealen met discriminatie altijd. Niet alleen als vrouw, maar ook als kleurling. Maar dat heb ik me in de periode, niet gerealiseerd. Of niet zo duidelijk. Ja. Dus wij zijn door mijn vader opgevoed. Heel braaf en heel netjes. Hè? Want hij zei altijd, dan kun je je overal bewegen. En dat was dus ook zo. Dus dat heb ik geloof ik de vorige keer ook aangehaald. Van hoe hoort het eigenlijk? Daar zijn wij mee opgevoed. Ja, sommige mensen die vinden me heel preciesjes en zo. Ja, dat komt misschien ook door het onderwijs waarin ik heb gezeten. Maar ja, dat ben ik. Ja. Dus take it or leave it is het op dit moment. Ja. Nou ja, goed. Je hebt dat hele verhaal over je jeugdjaren en tot en met, zeg maar, tot je behoorlijk volwassen was, heb je alles een keer gedeeld. We pakken de draad op het moment dat je naar Limburg komt en hier ook het onderwijs in stapt. Of je zat al in het onderwijs. Ik zat al in het onderwijs. Dus ik heb in Suriname mijn diploma gehaald. Dat was ook al een punt hier. Geen erkenning. Dus ik heb sommige actes 2 keer gedaan. En in Suriname en hier. Maar toen ik dus hier kwam, toen kwam ik niet meteen aan de bak. Terwijl er zoveel onderwijstekort was. Maar doordat ik heb moeten invallen een keertje. En toen ik daar dus bezig was, vanaf die tijd heb ik altijd, riepen ze me op. En toen heb ik een vaste baan gekregen. Dat was in Eindhoven.
En ik leer in Eindhoven mijn man kennen, Piet. En die kwam uit Brabant, maar die zat al hier in Limburg op school. Op de Clara Mavo was dat toentertijd. En dan ging ik dus met hem mee naar Limburg. Dat was natuurlijk niet... het was een beetje vreemd eigenlijk, want hij was katholiek en ik was protestant. En daarvoor hebben we toestemming moeten vragen aan de bisschop in Den Bosch om te trouwen. Dus wij moesten motiveren waarom we met elkaar wilden trouwen. Dat hebben we gedaan. En toen ik mijn feest had in Eindhoven, toen wilde het hoofd van de school, want ik zat op een protestantse school, die wilde niet naar de bruiloft komen omdat ik met een katholiek trouwde. Dus de rollen waren gekeerd. Maar toen ik dus hier kwam, toen kwam ik gewoon in het katholieke leven. En de mensen die vroegen nooit aan mij... Over welk jaar hebben we het ongeveer? We hebben het over 1965. Oké, ja. Dus, dus toen ik 60 jaar geleden? Ja, 60 jaar geleden. Ja, je kun je het niet voorstellen eigenlijk, hè. Dus nog een jonkie. En ja, dus toen ik hier kwam, eigenlijk tussen de Limburgers, daar had ik wel al over nagedacht. Want ik dacht, oh ja, dan ga ik me zeker thuis voelen tussen die Limburgers, want die voelen zich ook gediscrimineerd ten opzichte van het land, van de Hollanders, hè. Dus toen dacht ik, die hebben ook een stukje gevoel van discriminatie. Maar toen ik hier eenmaal was het voor mijn gevoel een ander soort gevoel. En hoe zou je dat omschrijven? Ja, het ging meer om de taal vooral. Kijk, toen ik hier pas kwam, toen sprak men Limburgs tegen elkaar. Hè? En dan zei ik, kan dan ook plat tegen mij, dan kan ik het ook leren. Maar dan zeiden ze, nee, dat is onbeleefd. Dat was in die tijd. Dat is nu veranderd. Als ik nu tussen Limburgers sta, dan gaan ze gewoon door in hun taal. En dat vind ik goed, dat vind ik prima eigenlijk. Hè? Want ik versta het wel. Alleen bij een mop de clue niet. Maar goed, de rest versta ik wel, ja. Je komt in Limburg, je krijgt hier een baan in het onderwijs, maar niet voor lang. Nee, niet voor lang. Want toen ik dus hier kwam, toen was het nog, als je trouwde, dan werd je ontslagen. En ik had al 7 jaar onderwijs achter de rug. Maar dat telde dan niet mee. Maar in die tijd dat ik ontslagen werd, is het dus toch wel zo gegaan dat ik kon invallen, omdat er een onderwijstekort was. En in die periode, toen was het ook een verandering van onderwijs. Dus de mammoetwet kwam erin en daar ga ik niet uitgebreid over hebben. Maar de school veranderde in 1972. Toen kwamen ook jongens en meisjes bij elkaar op school. Dat was eerst hier nog gescheiden. Je hebt het wel nog steeds over basisscholen of lagere scholen toen? Nee, ook middelbare scholen. Gaf je toen ook al les? Op dat moment nog niet. Nee. Op dat moment gaf ik eigenlijk nog op basisscholen les in Landgraaf en hier in Heerlen op verschillende plekken. Zowel katholieke scholen als protestantse scholen. Heb ik dus gewoon les gegeven. Ik was multi-inzetbaar. Want ik had een diploma, nog een oude diploma. En dat was dus voor het lager onderwijs tot 3 MAVO, geloof ik. Dat was toen. Ja. En van daaruit heb je op een gegeven moment de overstap naar voortgezet onderwijs. Ja, dat kwam door mijn diploma die ik dus had gehaald met hoofdakte. En dat was heel belangrijk natuurlijk. En ik heb bewust gekozen voor de expressievakken. Dat was een hele bewuste keus voor mij. Dus handvaardigheid en tekenen. Maar op het eind ben ik geëindigd op Bernardines. En daar heb ik dan ook aardrijkskunde gegeven. Omdat ik dat nog in mijn pakket had zitten. Ik had dus 13 vakken die ik gewoon... Maar kijk, het verschil was... mijn tijd was dat je in de breedte moest studeren.
Dus van alles wat. En daarna, na die mammoetwet, toen ging men de diepte in. Ja. Maar wij hebben dus 5 jaar didactiek, methodiek, psychologie gehad. En de mensen die de diepte ingingen, die hadden daar een kortere periode voor. Dus wij leerden de kinderen leren. Hetzelfde verschil eigenlijk als HBS en Atheneum. Precies, ja. Even vanuit die schoolbanken even een beetje ontspanning. Muziek. Jij kiest voor de muziek die jij wilt horen en die jou aangrijpt, herinnering brengt, is niet geheel onverwacht. Volumia, terug naar de natuur. Ja. Hoe komen we daar bij terecht? Ik vond dat eigenlijk een nummer dat ineens bij me opkwam. En waarin dus de tekst van het liedje heel toepasselijk is voor deze tijd. Want ik heb nog eens een keertje wat nummers teruggedraaid. En toen dacht ik, die zijn allemaal super actueel wat er gezongen werd. Maar ja, daar luisterde je vroeger niet zo naar. Hè? En terug naar de natuur, toen dacht ik van... Misschien is dit voor al die Volumia-leden nog eens even om daarnaar te luisteren ook. En wie er nog meer naar luisteren wil natuurlijk. Ik had voor mijzelf een ander nummer gekozen, maar ik vind dat ik dit moet doen. We gaan eens even luisteren. Terug naar de natuur. Volumia. Terug naar de natuur, een ongerepte vrouw, een gelderblauwe zee. Terug naar de natuur, een leven in het wild, rustig met z'n twee. Nou, Melly, ja, je ene zoon werd gegrepen door de muziek. Je andere zoon die werd gegrepen door de fiets. Ja. En dat kwam ook door Welte, want daar was op een gegeven moment ook een wielronde. En hij is op de fiets terechtgekomen en op het ogenblik heeft hij zijn eigen fiets. Of eigen fietsmerk. En dat doet hij dus individueel. Doet hij dan de fiets met mensen opbouwen. Op maat. Op maat, ja. Hij doet dus alles en ook kleur en alles. Dus je mag je fiets zelf in elkaar zetten zoals je wil. En zo duur maken als je het wil. Dus dat is wat uiteindelijk Peter Paul, mijn oudste zoon, doet. En ik heb hele ondernemende zonen... waar ik heel trots op ben. Maar het is niet de makkelijkste weg die ze kiezen. Maar ze redden het. Dus dat is heel belangrijk. Ja. Maar waar we het beslist nog over moeten hebben... dat is natuurlijk carnaval. Hè? Want jij bent, zeker. Je bent import Limburgse... en je hebt menige vastelovend gevierd. En dat begon allemaal met een kopje thee in de optocht. Wij waren al heel vlug in een carnavalsgroep. En Piet die was echt een Neerlandicus. En dus die had ook echt hele goede teksten altijd. En ik geef maar een voorbeeldje van een keertje dat hij weer een tekst gemaakt had. En dat was in de tijd dat het ABP hier kwam. En ABP, dat was ook een opschudding hier, want dat was de periode dat de mijnen eigenlijk sloten. En dat het hier ook totaal veranderde. En hij had toen als motto: wij komen vast te lavondveren. Nou, dat vond ik supergoed. En liepen ze in de optocht als Hagenaren met een kopje thee en dan met de hele grote tekst. Dus dat is zeker opgevallen ook. En zo hebben we ieder jaar in de carnaval wel iets bedacht, want we hadden zo'n grote groep. En we hebben ontiegelijk veel meegemaakt met carnaval, ook in Welte, de opbouw van carnaval en wat we daar allemaal meegemaakt hebben. Ik heb ook met carnaval leren drinken. Nou, bier vond ik vies, bitter. Maar sjoes kon erin. Dus met carnaval bestelde ik sjoes. Dan was het bestel maar. Ik denk, ik kan niet vragen om een glaasje sherry. Nee. Maar je vierde ook
carnaval in de stad hier Ja. en in Welte. Dat waren de ja. plekken. Ja, dus het was meestal eerst in de stad. En dan gingen we langs Hoeve de Aar. En daar was Lex altijd de discjockey. En dan gingen we daar nog even springen. En dan liepen we van daaruit Welte in. Dat was een soort tussenhalte. Dat was gewoon ja, want vaste daar was prik. destijds veel te doen daar in de bowling. Ja, zo heb ik Lex eigenlijk ook leren kennen. Okay. Zijn jonkie met een krullenkop toentertijd. Achter zijn toetsenbord. En hoe is het nu nog met de Vastelovend? 0. Dus ik bekijk de optocht nou op de televisie. Dus eerst ging ik nog langs de straat kijken. Maar onze leeftijdscategorie zie je er niet meer tussen. Want onze carnaval was eigenlijk... We gingen naar Aken toe als de blauwe jute was. En we zaten overal met onze snuffel tussen. Maar dat is dus nu niet meer. Met de prinsensoirée en noem maar op. Dus ik heb flink carnaval gevierd, ja. Oké, mooie tijd. Het was een hele mooie tijd, ja. Kun je wel zeggen. Ja, carnaval is een serieuze zaak, hè? Oh, als je maar wat weet. Wie vertel je dat? Jeetje mina. Maar kijk, niet alleen Welte Heerlen. Je hebt ook wel eens een uitwedstrijdje gespeeld. Ja, Maastricht natuurlijk ook, hè? Maar je hebt me verteld dat je ook wel eens in de Rode Hal kwam. Oh ja, dat heb ik inderdaad. Dat was heel in het begin. Toen gingen we met de Clara Mavo nog carnaval vieren met de collega's. En toen had ik net een baby gekregen. En in die tijd was, dat zal voor jonge mensen niet meer zo... of dat ze dat niet meer weten, maar Miriam Makeba was toen in. En dat was een hele mooie Zuid-Afrikaanse. En die was altijd mooi gekleed en zo. Dus ik had me verkleed als Miriam Makeba. Maar in die tijd gaf ik borstvoeding. Dus had ik ook een jurk dat ik zo gewoon open kon maken en de borstvoeding kon geven. Maar wij zaten in de Rode Hal. En met de hele meute. Dus ik moest nog naar huis rijden, dan naar Welte, om dan mijn kind de borst te geven. Want we hadden geen flesjes in die tijd of zo. Nou, en toen we dus toen ik dus naar huis wilde gaan, want rond 11 uur moest ik de borst geven. Toen kon ik niet naar buiten, want de Rode Hal die was ook nog vrij nieuw, hè. En de Rode Hal was helemaal potdicht. Alle deuren waren op slot en ik kwam niet naar buiten. En toen heeft een van mijn collega's, een gymleraar, die zei toen... Wacht maar even, Millie, ik zorg er wel voor. Ik zorg er wel voor dat je buiten komt. Nou, en hij deed een paar passen naar achter, rende op de deur af en trapte de deur in. En ik kon mijn kind de borst gaan geven, ja. Dus, dat was... de herinnering van de Rode Hal. Okay. En natuurlijk in het begin moet je me niet uitlachen, maar toen deed ik van tevoren al een beetje inleven van kerkraden en zo. En daar kan ik me nog van herinneren dus van... O Annemarie, als ik dich zie, kreeg ik de razel in mijn knie. En houdt de honger in de... Honger in de staal. Ja, en dat werd ook in Welte gezongen. Dus daar zong ik ook mee. En ik had dat geleerd, want ik had een vriendin uit Venlo. En in Venlo, daar hebben ze altijd een nummer ook van die carnaval dan, dat jaar. En dat gingen de mensen thuis dan instuderen. Dus dat deed ik hier dan ook maar, hè. Ja. Nou Millie, fijn dat je met me hebt willen praten. Ik heb aan je lippen gehangen. We sluiten af met een Elsje. En je hebt misschien nog wel een boodschap voor de mensen thuis. Nou, ik denk het wel, ja. Als ik het goed zeg, hoe zwaar het nu ook is, alles komt goed. Hè? Gezondheid. Zo is het. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Thuisfront zal misschien ook gezegd hebben, maar Frank, wat ga je nou doen? Nou, gek genoeg heb ik er heel lang over na hoeven te denken. Het was meer van,
Als je de kans kreeg om ergens 2 jaar voor een krant te gaan werken, in een sector zoals ik net al zei, waarin de redacties alleen maar krimpen en dat er bezuinigd moet worden, dan denk je daar niet lang over na. Dan zeg je meteen ja.